In Groesbeek worden er elk jaar slakers gemaakt voor het aankomende carnaval. Zo is er al sinds 1988 een slakerfestival in het dorp. En in al die jaren zijn er heel wat slakerliedjes verzameld. Van die nummers is er nu een Groesbeeks muziekspel, Slaker van Udjar. Gemaakt en gebaseerd op het bestaande spel Hitster. In Groesbeek worden er elk jaar slagers gemaakt voor het aankomende carnaval. Zo is er al vanaf 1988 een slagerfestival in het dorp. Ik vind het, weet je, er gaat geen feestje hier voorbij. Dat je om 11 uur 's avonds gewoon alleen nog maar slagermuziek hoort tot een uur of 1 's nachts. En dan is het feestje meestal afgelopen. Dus ja, ik denk dat het wel heel erg belangrijk is. Het hele jaar door. In al die jaren zijn er heel wat slagerliedjes verzameld. Van die nummers is een Groesbeeks muziekspel Slager van het jaar gemaakt. Nou ja, eigenlijk met het spelen van het spelletje Hitster, dat lijkt er nogal veel op. Maar toen werd het keigezellig, iedereen zong die plaatjes mee. Ik denk ja, we maken hier ieder jaar 40, 50 slagers. Waarom maken we die van Groesbeek zo'n editie? Het Groesbeekse muziekspel met 333 Groesbeekse slagers en 33 sokmunten is afgelopen donderdagavond bij Spellencafé Het Vrolijke Bordje in Groesbeek gepresenteerd door de maker van het spel Martijn Smierman. En dan moet jij zeggen uit welk jaar dat je denkt dat die komt, zeg maar. Dus je begint bijvoorbeeld met een liedje van Waarom niet, Kiek Dino. Dat komt dan uit 2018. En dan moet je zeggen, was hij ervoor of was hij erna? En als je hem dan op de goede plek neerlegt, dan mag je hem houden. Als je 11 kaartjes naast elkaar hebt, heb je gewonnen, zeg maar. Aan de grote speeltafel wordt het spel gespeeld door bekende slagerzangeressen en zangers. Oud-prinsen en prinsessen, presentatoren en schrijvers van het Sukske en DJ's. Het spel is al erg populair. Nou, we hebben tot nu toe in ieder geval 190 reserveringen binnen. Dus dat zijn echt ook wel allemaal carnavallisten die dat hebben gekocht. Om dat met de feestdagen met elkaar te spelen. Kijk, kerstliedjes zijn ook leuk, maar Groesbeekse slagers zijn wel veel en veel mooier. De strijd om de beste slagerkenner is al losgebarsten. Een hele hoop plezier, denk ik. Ja, ik denk gezellig keer met z'n allen spelen. Oh, ik niet, maar Bob is wel goed. Bob is wel heel goed. Ik denk niet dat ik... Ik kan wel inschatten waar ongeveer met jaartal precies zit er niet in. Nee. Maar Bob is wel beter dan ik.